Maar bijzonder. Het is de eerste speling van het nieuwe jaar. Hoe kan dat dat Raalte zo'n machtig klokkenspel heeft? Klinkt zo mooi. Joma. Dit is Happy New Year van Abba. Het geeft toch iets van vreugde, iets van vrolijkheid. Mensen buiten denken nu dat de bayadier onwel wordt. Juist. Ik zeg nou ook een beetje een apart gevoel van jouw meester als je zo die trap beklimt. Ja, dat is ook. Dan kom je even in je eigen wereld. Dat is even de toren helemaal van jezelf. En dan ga je je ding doen. Dat is toch iedere keer wel weer bijzonder, ja. Een bijna die hebben een goede conditie, hè? Ja. Ja, wij leren om de toren langzaam te betreden. Okay. Dus meestal is één seconde per trap, per trede, dat is vaak een lekker ritme. En waarom is dat? Nou, dan kom je niet hijgend in puff en boven. Geldt niet voor mij. Nee. Okay. Nee, wij lopen veel te snel. Kachel aan. Kachel aan, lekker warm straks. Dit is jouw hok, jouw werkruimte. Ja. Ja, en dan is het standaard, dan doe ik een aantal vaste handelingen. Dus ik zet de kachel aan en dan regel ik het klavier af. Kijk, nu zit hij te strak, slaat hij dood. En nu regel ik hem af, zodat die klepel net vrij komt. Ja, hier zie je dus mooi de geschiedenis van het instrument. Dit is houten klokkenstoel. Die was er al sinds de bouw van de toren. Daar hebben altijd drie luidklokken in gehangen. Die zijn toen door de Duitsers in de oorlog meegenomen en helaas niet meer teruggebracht. Dus daar zijn na de oorlog drie nieuwe luidklokken voor in de plaats gekomen. En toen heeft de gemeente eigenlijk gezegd van wij willen bovenop deze houten klokkenstoel willen wij een carillon bouwen. En dat is het stalen frame helemaal daarbovenop. De laatste klok weegt 1700 kilo en dat is voor een bijaard een stevige basis. Ja. Kan nog zwaarder, maar... Hoe kan dat Raalte zo'n machtig klokkenspel heeft? Is dat ook een beetje prestige? Ja, dat is wel prestige geweest, want het is een actie geweest van destijds de burgervaders Ganzenboom en later Zuidwijk. Het Roomse Raalte. Het Roomse Raalte. Laat de klok er maar bij je. Ja. Wat voor gevoel krijg je? Een vrolijk gevoel. Heel vrolijk. In het nieuwe jaar? Ja. Vooral het nieuwe jaar, ja. Daar heb ik echt wel zin in weer. Happy New Year heb ik al voorbij horen komen. Dat is toch hartstikke mooi, dat is toch passend? Nee, dat is geweldig. Juist ook in deze tijd, coronatijd, brengt het wat vrolijker? Dat denk ik wel. En dat, ja, mensen die, ja, die vinden het mooi om, als ze een wandelingetje maken, dat ze op de achtergrond die klokken horen. Ik vind het heel erg mooi. Maar juist in deze tijd ook, krijg je meer reacties van mensen? Ja, de hoeveelheid bespelingen nemen enorm toe. En ook de bespelingen met bijzondere gelegenheden. Dus er is meer vraag naar cultuur wat nog door kan gaan. En daar is de bijaard een belangrijke speler in. Veilig, hoog in de toren. Ja, ja. Dit wordt de Radetzky-mars. Ja, dit is heerlijke salonmuziek. Wat we eigenlijk alleen maar horen. Met Nieuwjaarsdag. Ja, als je dit met Pasen speelt, dan denken ze erbij die is gek geworden. Ja, maar dit is wel heerlijke, heerlijke, vrolijke muziek. Dus ik ben altijd blij als het weer oliebollentijd is. Ja.
krenten in de pap zijn natuurlijk de optredens met Rips en Blues en Stoppelhanen, Sinterklaas, maar ook Oranjefeesten. Dus al eigenlijk waar het dorp ook in beweging komt, om daar met de Bijaard bij aan te sluiten, dat is het leukste. Sint Cecilia heb ik concerten mee gedaan. Dus die crossovers, ik hoop dat dat dit jaar weer doorgaat. Rips en Blues en Stoppelhanen. Oh, als dat zou doorgaan, zou ik heel vet vinden. Zou ik heel leuk vinden. Nu moet je het nog doen met de muziek. Ja, precies. Geniet ervan. Dankjewel.